Oké. We hadden een kaartafspraak voor jongen, maar dit waren... Het is ook een boetenbaan. Zet de reenband maar klaar. Geweldig. Ja, is het wel heel leuk, man. Ja. Kom maar eens een keer langs, dan knip ik wel in. Er is maar één tip bij de kaart, gewoon zitten en keihard racen. Knallen met die ballen. Wel een heel belangrijke tip trouwens, het is wat een automaat natuurlijk. Nooit gas en rem je tegelijk, want dan begint de koppeling te rikken of zo. Aan de andere kant is deze kaart net, dus dat maakt het eigenlijk een dol druk. Is dat een automaat? Ja, dat is een automaat. Gewoon gas intrapen en rem je klaar. Dat is Geweldig. Eén grote glijpartij. Ik kan het om een snelheid van wat voor geweldige ridder het beste. De echte ridder, die rijdt het beste bij Rijn. Ik had zo volle familie in, jongen, dat ik mat wel een geweldige ridder was. Dat kennen we dus. Is de concurrentie, mijn angstgegner, de beste karter van Kalmsweg. Ga de snelste kaart alleen reserveren. Maar ik had 2 vrouwen in mijn naam, die zal ik even mij te karten. ja, leuk. De Wall of Champions hier. Ja, hey, dat is wel mij doen, maar ja. Ik mij vooral opvulling. Dan kijk ik maar een gabber, joh. Oh, zo, en ik zet de bril op de holle. Rij rustig, want het is praktisch droog. Geweldig. Nou, inmiddels 2 heats achter de reg. Maar het blijkt dus dat er in je kart, die is echt heel goed. Zo, kart nummer 4. Beide keren positie nummer 1. Dus je komt eigenlijk omdat ik eerst snel een rondje maak hier met die kart. Dus het gevoel bij die kart is een stuk beter. Oh, dat zit eigenlijk tussen de eerst. Waar zit al in de kart dan? Waar is dat saboteerd? Waar ze ook net pakken. We zijn. Ja, maar eigenlijk wat de fraude is aan, hè? Nou, dat had ik net. Ik moet het net hebben van mijn rijderskwaliteiten, hè? Maar zo dan wel. Ja, van de snelste kaart. Geweldig. Ik kan zo zeggen hier van, ja nee dat ligt niet aan het materiaal, nee hoor, nee dat is aan de rederskunsten. Nou jong. En kaart nummer 4 en daar koest het canvas op een band als dus ja. Ja, Dat gaat sowieso net goed. Nou, vond je het een leuk filmpje dan toe omheen? Volgens mij abonneer je dan en haast echt kaartervaringen. Dit ben je weten in de reacties hier beneden en dan tot de volgende vlog. Hoi! Geweldig.